de boek, de plan, de shirt, het shirt, de neus, de bril, het bril, de haar, het haar. Hallo, daar ben ik weer. Goedemiddag. Ik wil eerst beginnen met jullie heel erg te bedanken. I want to start with thanking you all. En waarom? Omdat jullie mij volgen, mijn video's bekijken, echt super leuke en lieve reacties geven. En ook beginnen mijn video's te delen. En ik ben hier super blij mee. Dus jullie alvast heel erg bedankt. I want to thank you from the bottom of my heart for watching me, subscribing to my channel, sharing my videos, and all your really nice responses. So that's what I wanted to start with. And already thank you for that. Kisses, kisses, kisses. En dan gaan we nu naar de video van vandaag. Die gaat namelijk over de lidwoorden de en het. The in English. Dit is serieus de derde keer dat ik deze video opneem. Vorige week heb ik op donderdag een poging gedaan. I did a try on Thursday. Daarna afgelopen zaterdag. En elke keer dacht ik, shit, dit is super saai. Er zijn heel veel categorieën voor de. Er zijn heel veel categorieën voor het. En ik noem ze op. I'm just talking about these categories. En gaan mijn studenten hier naar kijken. Dus dit is mijn derde poging. It's my third try. En ik bespreek nu dus ook een aantal categorieën niet in deze video. Dit zijn een beetje abstracte categorieën. Maar ik heb wel een extra file gemaakt met ook een samenvatting, een summary van de categorieën. Dus als je ze allemaal wilt weten of als je straks na de video nog een keer terug wilt kijken. So if you want to know also these ones and if you want to revise after watching this video, dan kun je deze downloaden. Je kan naar de link gaan in de beschrijving. Gratis dit bestand downloaden. Gratis een extra lijst met de meest frequente het-woorden downloaden. En gratis een online test maken om te kijken wat je hebt geleerd. Oké, zijn jullie er klaar voor? We beginnen met de 2 makkelijkste categorieën. En misschien ken je die al, maar ik ga ze toch nog een keer noemen. Dat zijn namelijk de categorieën van het meervoud, de plurals, en van de verkleinwoorden, de diminutieven. We beginnen met de verkleinwoorden. Als je een woord hebt, bijvoorbeeld een plant. Dit is een grote plant. Dit is de plant. Maar dit is het plantje. Dus de plant, de grote plant. En met je of tje kun je een verkleinwoord maken, een diminutive. En dan krijgt het plantje. De broek, het broekje. Deze is klein, broekje, het broekje. Deze is gewoon normaal, de broek. Dus voor diminutieven gebruik je altijd het. Altijd, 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 altijd. Als ik van deze woorden nou een meervoud maak, so when I make a plural, dan krijg je altijd de. Dus de broek en de broeken. Ook het broekje, de broekjes. Dat waren de makkelijke. Dan gaan we nu naar de categorieën van het. De belangrijkste en makkelijkste categorieën. De eerste, dat zijn de talen. Hier heb je het Nederlands. Je hebt ook het Engels, het Duits, het Spaans. Dus talen hebben het. Categorie 2 zijn de metalen, stoffen en materialen. Een metaal is bijvoorbeeld zoals mijn ring, het goud. Een stof is a fabric. Dat is bijvoorbeeld het polyester, het acryl, het katoen.
Ik weet eigenlijk niet wat dit precies is, maar dit is een stof. En als het bijvoorbeeld van katoen is, dan is dit het katoen. Een materiaal is bijvoorbeeld het hout, the wood. Een uitzondering van deze categorie is bijvoorbeeld de wol. De categorie van de spellen en de sporten. De games and sports. Met deze kaarten kun je bijvoorbeeld poker spelen. En dat is dan het poker. Sporten zijn bijvoorbeeld het voetbal, het tennis, maar de yoga. Dus dit is een uitzondering. De yoga. Daarna hebben we windrichtingen. Het noorden, het zuiden, waar is het westen of het zuidoosten? Geen idee. Maar windrichtingen, wind directions, hebben altijd het. Daarna hebben wij ook de kleuren. Bijvoorbeeld het blauw of wat is het? Het turquoise, geen idee. Het rood, het wit, het zwart en nog een keer het blauw. Kleuren, colors, hebben ook het. En de laatste categorie die ik nu bespreek zijn de zelfstandige naamwoorden, de nouns, die gemaakt zijn van werkwoorden. Nouns derived of verbs. Bijvoorbeeld het praten, bla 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 bla. Het springen. De jumping, het springen. Het luisteren, de listening. Alle substantieven gemaakt van werkwoorden hebben dus ook het. Nu zijn er 3 andere categorieën. Die zijn veel abstracter. Als je die wilt weten, ga dan naar mijn link en download het document. Maar nu gaan we naar de eerste. Dat is de categorie van de personen. Bijvoorbeeld, ik ben de vrouw en de docent. Jullie zijn de student, de koningin, de tandarts, de moeder. Maar 2 belangrijke uitzonderingen. Het kind, the child, en het meisje. Want dit woord heeft ook je, dus het is ook een diminutief. Daarna hebben wij groente en fruit. Op dit moment heb ik alleen een avocado in huis. Ik moet echt boodschappen gaan doen. I really need to do grocery shopping. But this is just pathetic. Maar dit is de avocado. Ik denk dat avocado theoretisch gezien een vrucht is. So a fruit. Maar in de Albert Heijn ligt het vaak bij de groenten. Alle andere stukken fruit, zoals de banaan en de appel of andere groenten zoals komkommer, boerenkool, hebben dus altijd de. En dan is er een heel ironisch ding. Als je het hebt over de categorie fruit, dat heeft dan het fruit. Maar elk stuk is dan weer met de. Ik ga straks naar de Albert Heijn. Dan hebben we de categorie bomen, bloemen en planten. So trees, flowers, plants. Bomen zijn bijvoorbeeld de eik en de palm. Bloemen zijn bijvoorbeeld de tulp en de roos. Planten zijn bijvoorbeeld de agave, de basilicum. En in deze categorie hebben we 5 uitzonderingen. De eerste zijn het oerwoud en het bos. Oerwoud is forest of jungle. Het bos is ook forest. Het weiland en het veld. Beide the field. Vaak bij een boerderij, bij de farm. Op het weiland lopen vaak koeien en schapen. En de 5e is het gras, the grass. Dus 5 uitzonderingen voor deze categorie. Namen van rivieren en bergen. Names of rivers and mountains. Bijvoorbeeld de Rijn, de Nijl, de Ganges en als berg de Himalaya. Allemaal met de. Cijfers en letters zijn ook altijd met de. Een cijfer is bijvoorbeeld de 1, de 5, de 10. Een letter, nou ja,
elk letter van het alfabet. Dus de X, de Y, de Z. En als laatste vervoermiddelen. Bijna alle vervoermiddelen, means of transportation, hebben ook de. Dus de auto, de scooter, de fiets, maar het vliegtuig, de airplane, en het schip, de ship. Er is ook weer een meer abstracte categorie. En als je die wilt weten, dan kun je dus mijn document downloaden. I already said that a couple of times. Als laatste, soms zijn er docenten die zeggen dat leenwoorden ook de hebben. Je hebt bijvoorbeeld veel Engelse leenwoorden, zoals de computer, de creditcard, de harddisk. En deze hebben inderdaad de. Maar als we kijken naar Franse leenwoorden, zoals het cadeau, het trottoir, het accent, het abonnement. Deze hebben dus het. Interesting. Hebben misschien dan alle Franse leenwoorden het? Natuurlijk niet. Come on, te makkelijk. Denk maar aan de ambulance, de après-ski. Ik ben zo fijn, ik ben zo dol, ik ben de auto aus Tirol. En de cachère bij de Albert Heijn. Deze hebben dus de. Oké, zijn jullie nog steeds hier? Are you still here? Oh my god, I'm so proud of you if you made it until here and didn't fall asleep. Dit waren de categorieën en er zijn dus ook heel veel woorden in het Nederlands die heel vaak gebruikt worden, die niet in een van deze categorieën vallen. Bijvoorbeeld het boek, het strand, het huis. En het is dus belangrijk om deze woorden uit je hoofd te leren. Dank jullie wel voor het kijken. Thank you so much for watching and making it until here, this point. If you think that maybe others can benefit from this video with the rules or other videos, maybe you can share my videos. Tot in de volgende video.